Ja, giraffe, dat was mijn eerste werkgever eigenlijk. Dus ik ben een beetje verknocht met de giraffen. En mijn werk was dan dus giraffen verzorgen, eten geven, schoonmaken. Ik was in Rotterdam, in Blijdorp. Wat heb je nou gedaan? Ik had nog een afwijking en dat is boten bouwen. Maar dan specifiek oude boten. Dit is een boot uit de Amerikaanse burgeroorlog. Maar hij is totaal afwijkend omdat deze geen motor had. Dus hij moest zich eigenlijk met peddels voortbewegen. Dus elke peddel had een roeier. Hier hebben we de allereerste duikboot die ooit gebouwd is. Die is gebouwd door een Nederlandse uitvinder, meneer Drebbel, uit Alkmaar. Maar in Nederland kreeg hij geen geld en toen is hij in Engeland gaan bouwen. En op die manier is hij gemaakt. Zonder motor uiteraard, het is 1620. Dus we hadden alleen maar roeiers aan boord. En doet hij het dek? Ik kan ermee varen, ja. Dat is zonder meer. Hij functioneert helemaal, dus hij kan links en rechtsom, hij kan stoppen. Dus ja, alles wat hij moet doen. En je ziet dus mensen zien te roeien. Ja, elke peddel heeft 1 mannetje, dus je kan uitgaan. Er zijn 9 peddels aan elke kant, dus 18 man. Dus minstens 25 man aan boord. Dan ben je een paar dagjes west. Ja, schijnbaar wel, maar er is weinig over bekend. Dus Hoe zou je dat west hebben om dan te roeien? ik denk dat het heel zwaar geweest is. Maar die mensen die hadden ook geen ervaring. Dus ze wisten ook niet waar ze aan begonnen. En je dat wel eens mooi maatje om? Ja, het lijkt me wel leuk, alleen ja, je zal er weinig van merken, want je zit opgesloten. Dus je ziet niet dat je onder water zit. Hé, dat werd. Ja, je kan moeilijk een raampje openmaken. Hoe ben je eigenlijk uit die giraffen mooi rekken? Ja, ik was helaas afgekeurd omdat ik een versleten rug- en nekwervels had. En op die manier ben ik eigenlijk hier ook weer terechtgekomen, omdat ik geen economische binding meer had. Maar die dan niks zeer om die giraffen zo achter te litten? Ja, ik heb er jarenlang er problemen mee gehad. Het is een stukje van je eigen geworden. Het zijn geen dieren die in een stal staan. Het is echt een stukje van jezelf. En kom je er dan wel eens dan, bij de giraffes? Ja, een hele enkele keer. Hele enkele keer. Het doet je elke keer weer pijn als je er bent. Hoezo dan? Ja, ergens mis je het. En dan zie je dat de ander het op een andere manier doet, wat niet jouw stijl is. En dat is soms ook erg. Dus dan ga je maar naar de boten. Dan stort ik mij helemaal op de boten. En wat wordt het volgende project? Ja, het volgende project. Ik heb nog een hoop plaatjes gevonden uit de Amerikaanse burgeroorlog van schepen die bedacht zijn, getekend zijn, maar nooit gemaakt zijn. En dat lijkt me juist leuk om dat na te maken. Dus ook weer iets bijzonders, gekke dingen. Zullen misschien nooit gewerkt hebben, maar ze zijn wel getekend. Dus het is weer een aparte uitdaging. Ja. Het hoeft niet te functioneren. Nou, die je nou helemaal bel je. Ja, dat doen we. Ja.